Hey David, Koenman, wat heb jij nou? Wake me up in San Francisco. We'll preach to the choir before dawn. Dat was een bevalling, zo'n dag van de keynote. Zeg dat, Jan. En het begon vanochtend allemaal om 7:15. Toen stonden we al op. En laten we eens gaan kijken wat er in die tussentijd allemaal is gebeurd. Goed, dinsdagochtend, 7:15. Als pers hebben we de luxe positie dat wij kunnen uitslapen, tussen aanstekens. Laten we naar de keynote lopen, die zit hiernaast. En dan heb je een hele mooie media badge. Sta je alsnog in de rij bij Moscone West. We staan voor de ingang, maar toch in ons eigen journalistenrijtje. Vorig jaar stonden de rijen nog echt om de hoek heen en ellenlang. Dit jaar valt het een beetje tegen. Hè? Is dat nou het veel Schiller effect? Of zijn de mensen stiekem al gewoon naar binnen gelaten? En dan ben je eindelijk op de derde verdieping. En nou goed, de rode draad van MacWorld. Hè? Dan wachten we gewoon vrolijk verder. Jan, speel jij de bootjes? Ja, alsjeblieft. We staan hier in de zaal redelijk vooraan bij alle honderden mensen van de pers. Ja, het is knap vol al, knap druk wordt het inmiddels. Zometeen op het podium veel Schiller. Er zitten al wat Apple-BN'ers ook in de zaal. Het is even afwachten tot het gaat beginnen. Volgens mij nog een kleine 7 minuutjes en dan gaan we van start met Phil. I've got 3 new things to tell you about. An entire new version of iLife, a brand new version of iPhoto. We've got a brand new version of iMovie as well. Automatic video stabilization, biggest new feature in GarageBand 09. Basic lessons for guitar, basic lessons for piano. Hi, I'm Sting and I'm here to teach you my song. At the end of this month, late January. We also have a completely new version of iWork. We have the new Keynote remote. And iWork 09 starts shipping today. There's a new product called a Mac box set for $169. Now there's one other thing we're doing with iWork, a service called iWork.com. And number 3 is the new 17-inch MacBook Pro, an anti-glare option, up to 2.93 gigahertz, and have up to 8 gigs of memory, our longest lasting battery life ever. So we do have one last thing, some things we're doing with iTunes. We're going to create 3 pricing tiers at 69 cents, at $1.29. And all 10 million songs of iTunes will now be DRM free. It's no longer the iTunes Wi-Fi music store, it's just the iTunes music store, Mr. Tony Bennett. I left my heart in San Francisco. Thank you very much. Dat was hem dan, een heuse, echte filmnoot. We hadden een iLife, iWork, nog een unibody erbij, een hele grote unibody en Mr. Tony Bennett. Ah, is niet mis. Heb jij Steve nog gemist? Nee, ik vond het prima keynote. Ja, laten we vragen wat andere mensen vonden dan. De keynote, did it make you a happy man? Did it make me a happy man? The keynote was about what I expected, which is, I think the reason Steve Jobs was not at the keynote was in November. He said, "Okay, boys, what do we got for the keynote?" And everyone's like, "Well, we got the iLife update, we got a 17-inch PowerBook," and he probably said, "Well, that's not enough. This is ridiculous. Why do I have to put on a whole show every year?" I think that's what went down. And so it's like, get Phil to do something. And so we pretty much knew that if it were major, Steve Jobs would have been there. 2 things in the new iLife software I thought were stunning. I thought the face recognition software. Now, Picasa from Google has had face recognition, but all it can do is say, "That's a face." It can't tell me it's your face and then find all the other pictures in my collection of you. That's amazing.
if it works. And the other thing was in iMovie, the video stabilizer. You have a great cameraman. He's not doing this very much, but if he were, iMovie could iron that out. The new 17-inch laptop is very cool, but I personally have never gotten the concept of a 17-inch. Here, let me look up that number. It's like a cafeteria tray, Nou, daar staan we dan weer op de roltrap naar de allerlaatste Apple keynote ooit. Met een hoop software en een heel klein beetje hardware. Maar met die software is het wel verrassend hoe Apple het voor elkaar krijgt om in programma's die zo aflijken zulke vanzelfsprekende functies toe te voegen. Ja, en wat hardwaregebied vliegt een beetje tegen. Die laptop was natuurlijk een beetje moedje, die 17 inch. Maar daarover horen we wel meer in events in de komende tijd, denk ik. Oké. Wat voor cijfers zou je het geven? Ik vond het erg leuk. Leuke software, ik geef het een 8. Nou, voor mij is het een 6,5. Zullen we nu maar naar het OMT Holland House gaan? Ik ga het daar verder bespreken met alle OMT'ers. Oké, zien we jullie morgen weer bij een nieuwe aflevering van OMT in San Francisco.